Het is ochtend. Ik zei nog tegen hem dat hij moest remmen, maar dat deed hij gewoon niet. Toen heeft Jared dus dat fietsje gesaboteerd. Mevrouw, die een schedel kapot of van? Nee, Milans schedel is niet kapot. Nick, ik wil namelijk weten wie van jullie er aan Milans fietsje heeft zitten klooien. Zijn remkabel is doorgeknipt. Een aanslag, hè? Sorry, maar dat vind ik echt niet eerlijk. Jee, ik ben net op tijd voor het ontbijt. Geweldig. Je hebt natuurlijk ook geen hersenen. Steve, wat vind jij ervan? Het is gewoon zo jammer dat Milan op dat fietsje zat in plaats van Nick. Dat bedoel ik. Nick kan toch best wel lomp zijn? Dan moet ik gaan bukken als ik hem moet zoenen. Tegen Jairo bijvoorbeeld? Echt niet dat Jairo hem terug durft te pakken. Wel als iemand anders hem op een idee heeft gebracht. Het zou een keertje goed zijn voor Nick als hij eens vies hard op zijn plaat gaat. Maar toen heeft Jairo dus dat fietsje gesaboteerd. Ik ga echt niet mijn mond houden om Jairo te redden hoor. Wat denk jij? Ja, maar ik heb het gedaan. Mevrouw, mag ik even wat... Ben even in gesprek. Dat ongeluk met Milan, dat was mijn schuld. Nee, maar kijk mevrouw, Jairo wil graag naar huis. Wil je naar huis? En zit je dit daarom te bekennen? Ik was het. Waarom zit jij hier nu te liegen? En waarom wil je naar huis? Jullie hebben de rest van de dagen hier corvée. 'S morgens mevrouw, en 's avonds. Nee! Kijk even uit. Dus waarom ben je zo boos op mij? Ik ben niet boos. Ik ben teleurgesteld. Ik dacht, het klinkt wel interessant. Nou, gooi het er maar in. Ik ben gewoon bang dat Nick me gewoon in elkaar gaat slaan als hij erachter komt dat ik hem heb verraden. Van een hoop leerlingen had ik problemen verwacht, maar niet van jullie. Mevrouw, het is me namelijk al heel het kamp te pesten. Echt? Zo. Nou, dan kunnen jullie tijdens dat corvée nadenken over welke act jullie gaan doen tijdens de bonte avond. En nu lekker voetballen. Dat is helemaal geen probleem, toch? Fijne oplossing. Dus dit kan helemaal dag en nacht met Nick opgescheept. Maar misschien moet je wel even ophouden, man. Ik bedoel, je hebt hem nu echt al genoeg gepest. Ik vind Jairo echt een beetje eng. Hij ziet eruit als een nerd, maar ondertussen... Sorry, maar Jairo is echt niet eng, hoor. Slangen zijn eng of krokodillen. Als Nick mij zo gepest had, had ik hem echt wel teruggepakt. Ik vind dat fietsje best een goed idee. Alleen jammer dat Milan daardoor bijna zijn nek brak. Ik zei hallo, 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 hallo aan de kinderen.